Joet, werkjemisser voor een visser. Weest weer voor grauw en snits ziet op het vinkertouw. Goeien en welkom bij het Scootjesjournaal dat Joet van de Hegemermar komt bij Wordsheim en misschien luidt Hegen nog wel dichterbij. Aanst in het Scootjesjournaal praten we met Gjalt de Jong, radioman en analyticus. Johan Modderman die makke het Scootjeszielen van de SKS al 56 jaar mooi. En Pieter Meter. Hij verleert sneur misschien zijn kampioenschap al, maar Joet gong het ik net best. Hij zit aan tafel. Tjipke giet een uitdaging aan en we hebben muziek van The Given Horse. Maar like als altijd beginnen we op het wetter, op de Hegemermar. Net zonder bouwen op de brommer naar huis. Het is eindelijk weer eens heet. Ja, de lippen. De lippen op een mar. Europa. Ja. Nou, Maar, we gaan nou wel gewoon zien door hier, kastje. ja, maar hier ben je lippen. Je lip. Oh, ik krijg een heel soort jongen. Ja? Ja. En mijn protters. Een heel soort onderbij. hè? Lippen komt dan net op het wetter. Nee, maar die vleenen, hè? Op een terrasje loopt het zweten me na. Wil je de benzine op? Ja, Nee. de bezuiniging, hè? Dit bezuinigingen Ja. van de provincie? Ja. En ook die wedstrijdwetter, hè? Ja, dan moet je de motor pas aan. Dan maakt het pas wel, hè? Om 12 uur. Ja, nee, heel kwaad. Ligt aan de zomer. En jou, hou van de zomer. En van jou. Het is hier prachtig. Hij heeft het mooiste plak van de hele mar. Nou, super toch? Hallo! Hallo! Hoe is het hier? Goed! Ja? Ja, Is het leuk op de boot? ja, hartstikke leuk op de boot. Maar kun je me naar het scootje zielen? Ja, ik wil heel goed zien, ja. Scootje zielen? Ja, ja. We zijn 2-3 dagen hier al. Over de 3 dagen. Vrijdag gaan we weer terug naar Ja. waar we allemaal wonen. Ja, En is het leuk? Ja, hartstikke mooi leuk. weer. Wat wil je nog meer? Zomer. En jou. Mooi bootje! Vind je het leuk varen? Ik kan naar de uren, hè? Ja. Hij kijkt heel serieus. Gaat goed toch? Zeg het wel. Ja. De uitspraak van de dag. We hebben mooi weer. Wat wil je nog meer? En we hier een geweldige windjalt. Dit mat het werkje best hebben voor de man. Nou, het kan altijd een hutter vanzelf. Maar ik denk dat we nou een beetje de meest hudde wienhoorn hebben van de competitie. En dat is goed. Ik bedoel, maar ik had ze nou mooi intrainen kent. Dus wat dat ik had ik wel eens jaren geweest. Dan had ik wel eens mee gewoon praten. Ik wel eens dan op een gegeven moment dan van de hand worden hartstikke. Nou, maar wat dat ik had, je hoort kon ze vol aan de bak. Dus dat is alleen maar prachtig. En dan ben ze wurg als ze de finish komen. Ja, of als je als eerste als het ware droeg heen. Ik denk dat je dan een heel goed gevoel hebt, ondanks de wind. Dan vergeet je alles weer, dan is de beuker in. Zij is het. We beginnen uit het wedstrijdverslag van Elke Lok. Een dikke fjouwer stierder op een hemer, maar op de man van Startginnen. En je hem hier, deze positie van de hele mannen is namelijk net goed. Het lijkt het wel goed, maar hij start te petit. En dat betekent dat er aanzes weer waarom had. Maar de oren die mij alweer teruggingen in dezezelfde start. En die toon die hem jaren, die is voor de hele mannen. En die weet al dat het te petit is. Er komt Lodewijk Meteron, die had een nieuwe skipper. Want de skipper had in de skieterij op het heden. Dus die kan net goed voortkomen. Ze waren wat meer over vertellen, want we zo eerst naar Grauw. Die leidt heel goed in de start. En die griemt hier akker hem al een beetje wij. En dan is het een griebus om te zien hoe het alles een beetje een plakje krijgt. Die maar weer achter de oren los. Zit al nog heel deun bij elkaar. Maar Grauw komt er echt als eerste. Het scheelt net heel volle. Maar er is er dan Van de Lemmer en Van Jennewoord en Van Snits. Daar komt er om de tonnen. En dat is een formidabele prestatie van Douwe Grauw. Om het maar eens even te zitten. Een prachtig beeld van de hele vloot. Die zet er hier even te kakken. En dan komt Lemmer inderdaad achter. Daar komt Jennewoord achter. Daar komt Stits achter. Daar komt Ljouwert achter. Daar komt wat zijn achter. En dit is Gerrit Visser. Dat is de man die de skipper van Huzum vervangen had. Lodewijk Meter. Want ja, ik zei, die had les van skieterij. Die kan net hier zo onder de bak komen. Dan kunnen we dit ook net zien. Want dit is prachtig gezegd natuurlijk. Dat de hele vloot op
Wij is naar de onderste tonnen en Grauw nog altijd voorop leidt. En die mat voorop blijven, want dit eindje is het allerwichtigste wat er is. Want al die oren komen verder wien. Hult die dichterbij, hult die dichterbij, hult die dichterbij. Maar het ligt goed again en gaat in de die goed. En waar komt er als tweede uit die griepers? Dan komt Ljouwert uit, Pieter Meter. Keurig en dan op het tweede plekje Snits. En dan komt Jenne Voort en dan komt Lemmer. En dan hebben we de kopgroep wel ongeveer Xavier melden. Want daarachter, ja, daar wordt het nog wat een geklein. Wat zijn komt er direct wel als zesde om een tonnen het Lemmer ophoudt van Remmen. Maar dan komt het. Dan komt Drachten met Strog. Ja, en waar maar Drachten heen. Die kan net een kant uit. Die kan net onder die tonnen komen. En dan gaat er maar boven de tonnen langs. Dan had er de tonnen dus nog net gaan. En dan klapt er bovenop Wals 1. En dan weten de man die het sneur niet staveren won haar. Dat ze misschien wel eens even wat de volle feest viert haar. Want dit is net een normale situatie. Ze matten weer waarom. Nou, en dat is net eenvoudig. Want ze zitten ertussen. Ja, ze moeten Fox zelf naar beneden gaan om een beetje gong te verliezen. Want dan kunnen ze pas voortkomen. Want ze matten die tonnen nog op een nij haar. En Drachten zoen we voor in net Versien. Maar die Akkermers die sjoggen de orenkant uit. Dat en Grauw, daar maar we heen. Dat is toch de voornaamste kandidaat. En Grauw, die moet even 4 liter voor de tonnen. Om de tonnen te komen. Want de vlagen wie zijn nou dan wel krek even te zwier voor de meesten. En dan zie je hoeveel wetter dat er iets aan waring stroomt. Maar Douwe Visser die shot er helemaal in. Nee, die shot naar de oren. De Gerrit met Tammo erop. En die zei van wij lezen eerst op de tonnen. En ja, zomaar dat je hem weer inhelje. En dat wordt moeilijk. Nou, de tweede is intussen Snits worden. Dat is een prima prestatie van Douwe Visser. En wij hopen dan dat het duel een beetje ongaan worden zult. Al gaat al jou daarvoor dan wel naar het tweede plekje. Maar dat is een voorlopig keurig tweede plekje van die Leeuwers. Dat meidje ze hult al weer in deze wedstrijd. Nou, dat is een fantastisch gezicht. Nou, daar komt de rest van de vloot aan. En ja, het bloedt een beetje een griepers daarachter. Die eerste die ben wel ongeveer voort. Maar dit komt er dan ik. En dan zou je zitten van, ja, draait jou te betiet of draait Pieter Meter te let of hier het net mochten. Nou, dan moeten ze dan zelf maar 1 minuut vechten. Alleen dat vechten ze net minuut, want ze protesteren net. Maar je krijgt wel een aanvaring zelfs op deze manier. En het rekken de bovenkant van het zwart even en dan weer terug. En dan even razen vanzelf. Maar er wordt verder niks van maken en Dirk-Jan Rijen gaat terug. Bij Heerenveen ging het al mis, die rekken lang war. En dat betekent dat ze eruit moesten, want ze hadden de opstekker kapot. Ja, dus Snits en Grauw en Snits voorop. En dan komen deze draaien. En dat bloedt een hele spannende strijd, de hele midje lang. Ljouwert, Lemmer en Jennewoord. Wat zitten die deun bij elkaar. En ze jouwen elkaar geen centimeter prijs. En Ljouwert die verdedigt tot het bittere einde haast zoek haar zitten. Maar ja, dat is net helemaal zo. Tot het bittere einde verzekerd dat tweede plakje. Want dat wollen ze verschrikkelijk graag horen. Nou, Lemmer gaat even voorbij, maar hij komt aan ze weer om. En Jennewoord bloed op het vinkentouw zitten. Maar zij bloeien voorop, Grauw voorop en daar Snits achteraan. Op dit prachtige beeld, op die hele grote cruiserekken die er binnen op staan heen. Maar wat kan een wedstrijd dan mooi werden. En ik zei het, die treien die bloeien maar bij elkaar, die bloeien maar bij elkaar. En dat maakt het voor het publiek op de wal en aan de andere kant maakt het heel spannend natuurlijk. En ziet een meter rijstig om de tonnen, hij is weer waarom. Daar komt de Lemster aan en daar komt de Jennewoord aan. En zo bloedt dat eigenlijk de hele wedstrijd wat zitten. Ja, Lodewijk Meter krijgt een haaltje. Show hem hoe mooi dat is. De ene krijgt een haaltje, de andere krijgt niks. Het is maar krijg je wat voor een strookje als je zit. Maar het bloed alle jaren oerrijnde wie je helemaal neer onderhaan in deze wedstrijd. Ik net van Grauw altijd maar Snits in de besnijing houden. Altijd op tijd draaien. Altijd naar de heugenkant bij de geul. En deze draaien man door precies hetzelfde. Die verdedigen enorm in elkaar. En daar kon die oren waar ik voortrennen. Maar Douwe Grauw kwam dus, Douwe Visser van Snits, die kwam net dichter bij Grauw. Want deze man die lezen echt voorop. En die binnen heel rustig dwaande. Maar een wedstrijd te zielen die het harm op bijbrengt naar het kampioenschap. Want dat kan dan haast net meer missen zo'n je zitten. Als je deze zaken een beetje constant horen kennen. En we horen dezelfde omstandigheden voorlopig. Nou, zag je ze dan voor. Derde nog altijd Ljouwert. Vierde nog altijd de Lemmer. En vijfde nog altijd Jennewoord. Ja, zo werkt dat in de schilderij.
Ze komen geen beweging in en toch wordt er strijden voor elke centimeter. En dat maakt het vanzelf zo mooi. Dat is een man bezijdig, moest even uit het middenmoord bijverrotten. En die zitten heel kalm op dek. Want ze weten wel dat ze er net meer bij komen. Zelf al kwamen ze nog dicht bij Jennewaard. En ze hadden protestvlaggen in Drachten er nog altijd in. Maar ik weet net dat dat protest in zin is. Nou, en dit ben dan de man die deze wedstrijd winnen. Grauw. En die ben er blij mee. Want ze weten dat dit een stapje is naar het kampioenschap. En Ljouwert wordt dan toch nog van het tweede plakje verdringen toch de Lemsters. En deze meesten wint wat Douwevisser van Snits. Een prachtige wedstrijd. Prachtig. Prachtige baan. Heel geweldig. Mooi te doen. Ik zou nog eens lekker draaien. Ja. Maar lees mij nou uit, waarom zitten die skippen nou net zo tegen bij elkaar dat we weer? Ja, ik eigenlijk net jongen. Ik heb er eigenlijk niet om toch. Maar ik denk dat ik wat een maatje heb met de rond die ze heeft. Hè. En de midden. Ja, als je beiden raken hem er al vrij gauw uit natuurlijk. En we hebben net echt les van elkaar hand, Grauwen wij. En die horen hem meer op elkaar draaien met. En kan vrij varen, dan is het toch wel vrij hut uit elkaar. Hè. Is Grauw beter dan hij? Ja, op heden, nou, want hij zingen. Is dat de kampioen ook? Nou, hij had de beste papieren zeker, ja. Ja, we gingen de Jood eigenlijk het mooi even de spanning wel voorwijzen met. Hè. Dat ik natuurlijk hoopt, leef eerlijk wezen. Maar ja, hij had goed starten en hij had dus daar nog wel even loslaten. En alles wat we proberen, dat hij weinig zin, want die man die bent het eigenlijk, dus die pas je wel op, je know. Je wordt er direct voorwijzen, kom je er net voorbij. En dus maar tevreden werden met waar? Ja, het leven is hut, maar het is doos. Hey, bedankt. Jo, graag gedaan. Ja, het leven is het. Nou, Grauw wint je dus op de Hegemermar. Snits twadde, de Lemmertrets, Ljouwert vierde en Jennewaard. Wat wie dat ik een mooie spannende finish tussen die treien. Zijn eindigt op het zegde plak op het thuiswetter Akrum. Sande, Drachten, maar Berend Mink, de hele mannen. En dan op het negende plak Langwaar, de Jouwer, Starem, Zuidwesthoek steeds ook altijd, Drachten, Huzem. En Alco Rijnga, hij verliert het wedstrijdveld met een kettingstikken bij de opstekker. Begreep ik. Daar ben ik nog protesten geweest. Het Jereveen het protesteert in Langwaar en die het weer protesteert. Langwaar het dat verlen. Het klassement. Nou, dus je wat. Grauw stiet de eerste met 22,7. Volgt terug Snits met 29,9. Dan volgt Pieter Meter met 37,2. En Langwaar met 38,9 en Jennewaard met 39. Dan Ljouwert, de Jouwer. En dan gaan we naar het achtste plak. De Lemmer, zijn de hele mannen, Drachten, Starem, Zuidwesthoeken, Huzem. En als laatste stiet het Jereveen. Pieter Meter. Gjald zei, als je nummer 1 of 2 wordt, dan is het net het werkje hier. Hoe is dat dat je zonde wordt? Oh, ben ik kapot. Ja? Alle jongens trouwens. Alle juist best dingen. Het wie toch wel een hele vlagere wien, toch wel. Ondanks dat de eerste misschien minder les hadden. Maar de achtste die verstoren alles. En dan moest je een plakje met vinden. Het weer echt wel bulliging, hè? Ja, maar wordt het dan ook bulliging omdat je misschien ook frustreerd bent van, we willen voorin? Nou ja, we hadden net het geluk gewoon gehoord, want we hadden een hele mooi stadje. Grauw weer als eerste fut. En ik dacht zelf dat ik bezig dwars zou zitten. En we maakten een bepaalde vlaggen. Ik denk wel bakboord op beton al. En we moesten 2 keer achter bakboord Schippendel. En dan joh je het gewoon te volle fut. Dat is gewoon zo. Je maakt je een keuze. En dan hoop je dat het goed uitpakt. En dat weer net zo. Nee. Misschien 100 meter van lijn de eerste lopen. Dat komt bij de ton. Komt ze gewoon te kort. Ja. En dan zit daar net bij de eerste song. Maar bij de laatste song. Ja. En dan was het vooruit. En dat heb ik wel dien. Alleen ja, dan was het burgerlijk om het leven. Dat is wel zo. Burgerlijk om het leven. En nog even klabats. Maar de Jouwer. Ja, dat En we zeggen het even. Ja. Want er wordt al wel het raast en roppen. Komt hij dadelijk? Oei bam, zo klaar zal ze. Ja, zie jou dan gewoon even een watje in de houding. Ja, als je die hij mij verder naar de rij is en hij draait gewoon terug. Ik denk aan gas, dan kijk de watje maar even naar mij. Dat weet je dan nog het. Dus dan zie hij het nou volle oer draait en dat mij gewoon niet. Hij mij tot in de wien. En hij draait gewoon vol. Je ziet samen met oer. Dus hij denkt gewoon fout. En dan zei ik, protest! Ja, ik ben net tevreden om mijn plakje Jood en jou ik net. En het is strijden bij de eerste song, vind ik belangrijk. Maar net daar je achteraan zitten en dan protesteer ik. Ja, Pieter, het is... dan kun je welke daar wel in. een fout, toch? Ja, maar net een fout. Ik vind een fout net altijd zo'n grote oorzaak dat dan iets verliest. Hè. Nou, ik heb jou aan te pakken. En hij had en we hebben omstuurd. Ik denk, Klee jongen, ik zei, een beetje wisselgeld, ken ik het kwaad. Ja.
En het is meer net een protestwurg. Dit is de situatie. Want steeds is Ik denk dan volle het is een schande. beetje geven en nemen. Een beetje geven hem, hij weet Ja. wat ik gretig. Nou ja, ik heb het een beetje afstraft en hij snapt het verhaal wel. Ja. Dus, dat klopt. Ja. Modderman, wie een mooie wedstrijd voor jou om te Ja. zien? Vond ik wel, ja. Het was een hele spannende wedstrijd. Het ook al verslag wat jij kent. Dus 3 jaar, 4, wie verschrikkelijk spannend. Maar die nou achterste held ik. Dat werd heel hut omstreden. Ze hingen behoorlijk op in je kant. En ja, iedereen wil om te toch zien, weer hè? even een plakje winnen. Ja. Hè? Goed, wij als Huismens hebben een beetje bij wat afzakt. Maar goed, ik vond het wel spannend. dus de eerste week hartstikke mooi gier. Ja. Toch? Ja, zeker, ja. toch, Ja, Pieter. nou zit je al generaties lang in de schilderij. Ja. Nou, weet ik nog, we werden hier nog Krekkeloe. Zitten ze vroeger ook met 14 man aan boord van het schip? Nee, wie net zo vol. Ja, dat hoorde mijn man of 10 wel op. Man of 10. Ja. Ja. Het is wel zo hard Lodewijk als het waar, dat we hier haast ook 50 tot 18 man aan boord, want dat wie dan ballast. Oké. Dat we vroeger die dat het waar, dat we het huizenbeskootje in de tijd haast een rondvaartboot zit. Ja. Maar wie er zou vallen meestal wel bij mijn korregaar in? Jawel, nou ja, dat wist ook wel. Je maar een hele grote familie bij een onhang, dus er zijn al die wel een aantal opstappen die wel mij wonen. Ja. Ja, oké, Komen we misschien hartstikke eens even een keer verder een over te wedstrijdje. praten, hè? Want ik wil eigenlijk nog wel even, ik wil Pieter nog wel even stikkelen. Ja. Want wat Nou, best kom naar er- Patrick gaan. kom erop dan. Ja. Zullen we even zien wat er gebeurt al hier? Nou. Bedankt. Ja, er ziet van alles in deze week. Laten we eens even maar dat eerste beginnen. Dan stiet er in hier een skipper van de Zuidwesthoeken bij aan boord en die houdt je nog een trouw. Ja, nee, ook wel een bakje koffie hebben bij me, maar ik had de koffie nog niet klaar. En ik zei ook een best te vroeg, jong. Ik zei, ik heb het nog niet warm. Ja. Ja, dat is emotie in het spel en het verbaast Dat me is wel. wel even raar te zijn, toch? Ja, ik hield in de gaten zo gauw, want ik ben gewoon aan het zielen. En ik weet er wel fout hoor, dat wil ik weten. Ik weet wat let met draaien, maar er is een noten en dan ben draaien goed bij elkaar. En ja, er weer wat emotie in het spel. En ik accepteer het eigenlijk net. Ik heb goed gesprek met Auke Hoorn en dat gebeurt ik net weer. Maar hij verrast me Auke al een doet het beetje. net weer. Nee, dat Nee. ken ik niet. Dat is even... dat Nee, gebeurt. maar eigenlijk, ja, had je daar net wat ontwaan. Had je net zeggen als commissie of weet ik het wat van, nou ja, dat kind toch net skipper. Je ook hier net op een mooie scootjes springen. Wij hebben het samen met Ja. sprutsen en dat is bij u vind ik zelf. En ik kijk bij de skate hoe gewoon het. En ik heb wel heel op hier op de bergen gaan springen en zo wat kennen het. Maar het ben emoties en ik ben Ja. een jong, rustig jonkie. Ik heb wel een keer wat emotie. Auke en ik het uitsprutsen. Het is dat clear. is voor mij voldoende Het en is daar blijf ik clear. gewoon bij. Dan wordt het roer erachter waar je raagt. Ja, ik heb twee geweldige broers. Siete mijn oudste broer en Sander de jongste. En Sander is Fokkerman bij Ljouwert. Ja, dat is ik een keuze en ik snap het ik wel. Ik baal natuurlijk al een stekker, want ik ben eigen broer. Maar ze maken een keuze van de Rachterdel en het kan mooi vrijvaren. Maar dat kon net. Ik heb helemaal een stukje hout meer in de hand. Nee. Maar ze maakt een keuze en hij een keuze maakt, ja, dan het mislukt het wel een keer. Dat ben je maar je leef. Nee, het leef, ik ben bij ze geweest. Ik zei, goddomme klote broer. Ik zei, wat was me nou? Hij zei, Pieter, het is echt niet de bedoeling. Maar Sander wie degene die zei dat cool. Dus Sander ja, kreeg de ja. schuld. Valt niet iedereen al ligt een vertwijfeling. Dat ik het Sander een vegen mijn hartje jongen. Ik zei, nee. Ik zei, help me een glasje bier van mij. Ik zei, een ophouden van. Nou, de jongste zongen maar de belaaien. Zij is het, hè? Ja, zij is het. Maar ja, Pieter, het kampioenschap is, ja, wie sneuren eigenlijk misschien al wat voorbij. Alhoewel ik dacht van, nou, wat nou? Ja. Maar je hoort wel. Nou, ik vond Joet deze slecht trouwens, want dat is een zonde plakje, dat is gewoon mij. Het waait Joet hut. We hadden ze spelen op Starem en eigenlijk de dag daarvoor. Gewoon heel stil waar, heel wisselvallig. En normaal ben je er heel erg goed in, maar ik kon de slakjes net vinden. En als er één keer net er goed bij zit, dan doet ze alles en dan probeer het van alles. Ja. Maar alle wat ik die, alle weer verkeerd. Ja. En dan ben ik een beetje leuk op mezelf wel, want ik heb wel een min weekend hoor. Ik ben echt net tevreden hoe het gaan is. Ja. Maar uiteindelijk verspelen sterk.
De hekken te spelen. Ja. En dan hebben we de spullen juist er even de koppen bij elkaar en alles even, even terug naar de basis. En het rent wel. Alleen ja, we hebben een mooi staatje, een mooi fut, wat veilig zielt, want ik wil net een volle risico rennen momenteel. Ja, en dan hebben we zo'n normaal in de competitie ken het krijgen, dan is die gemiddelde wat. Ja. Ik hier al 2 keer in keer 12 en in keer 13. Dus ik kon het net maar leiden. We praten dadelijk maar de verder. greten gieten, meidje. Nee, ik weet niet. Geld. Ja? Sabbateren, doe maar eens direct die vraag hoe de gretig steekt. Want wij hebben 2 prachtige muzikanten zitten. Marius en Johannes. En een gegeven paard. The Given Horse, zei hij ze. Spelen jongens. Oké. Hoppakee. The taxi didn't bring us home. I can't remember, but he did what he was told. We had to walk, my feet are getting old. Typical M-Ride, suicide. We grabbed some bandage and we sat on the couch. Turned on the TV and the TN light was out. Blowing torches, the perfect frame of mind. Channels pass, don't go too fast. What's that flowing into my mind? I keep on watching and I don't know why. Broadcasting localized. Look down on every soul that we see. I know I'm bad, it makes me good as I can be. Who are we to disagree? I am ashamed, but entertained. Well, what's that flowing into my mind? I keep on watching and I don't know why. Broadcasting localized. That flowing into my mind. I keep on watching and I don't know why. Broadcasting localized. What's that flowing into my mind? I keep on watching and I don't know why. Broadcasting localized. Nou, Jelte, geef los. Mijn moederman en gretigheid en mentaliteit. 56 jaar al bij het scootjesielen belutsen. Snits. Huzem. SKS eerderlid. Ja. Eerderlid van Huzem ik nog. Nou ja, ik begon gewoon als jongen op een fiets erachteraan. Joggetje Neerwijk. En op een gegeven moment dan vier dat mooi en dan kom je er wat meer in. Mijn gezin ging op een gegeven moment mij. Ik kwam in contact met een van de Huzemus. Daar ben ik donateur van. En die had eens een keer wat voor me regelen. Toen zei ik hem, nou, ik wat terugdwanken, dan doe ik dat. Nou, 12 maanden later zie je er bij me voor de door. Dus even met een bestuurslid voor Huzem. Feit witte ben je helemaal actief en kom je bij die SKS. Ik net uit de Broadway van. Nee, helemaal net. Je bent een keer zielig. Het gezin waar ik uit kom hier helemaal geen wetterminder enzovoort. Nee. Ik heb zelf altijd wel belangstelling gehad. Ik heb hoorgebied van het wetter. Ja, modderman. Ja, modderman. Ja. Maar modderman. Nou, ze noemde me vroeger ik wel een skeptiker. Ja. Maar vanuit je nog een heel verhaal horen. Ik wil heel graag naar het punt met geld op begon.
Binnen de man nou, oors als de man van 50 jaar lien. Pieter die zei, we praten even en dan is het weer klaar. Nou, er wie vroeger wel eens wat oud zeer tussen de bepaalde families. Oh, hè? Dat merk je wel eens. En daar ben ik verhalen wel bekend. Dat Klaas van der Meul, die zo naar de route, stiet ik in de boeken trouwens, ja, naar de Prijsdrekken lang waren, die in een stel hamsters en die wint net mij meer. Dan gong een huis, een stuk uit je boezemwaai en een stuk slanger in. Ik had ze me uitpakken en ging voor omslaan. Zulke dingen, die verhaal die binnen er, stiet ik in het boek van Heilam Zeil. Wie de mentaliteit oors? Nou, in wezen net, nee. Je het moderniseert al je wel. Ja, maar het gaat mij meer om de mentaliteit van de man. Is het oors worden qua wezen van die skippers? Die hier die paken zitten. Ja. Zullen we dat even een stukje van Sjent Ja, trouwens? doe maar. Want paken zitten en... nou ja, wat is het dan? Ommeloorwijk. Wordt er door de plaatselijke wedstrijdcommissie een zogenaamde routebespreking gehouden. Zo ook hier op de Veenhoop. Er wordt uitleg gegeven over de die dag te zeilen route. Siete Meter heeft zo zijn eigen ideeën over die route. Als alles daar stukken is, wat dan? Nee, dat zit wat de broen in de handjes, nee, maar dat is net betroerd. En dan wist wel wachten, maar kwam er allemaal zielen. Bij mij maar kwam er niks. Je kent hem wel heel wat van. Ja, dat is heel wat van. Lodewijk Meter is het met zijn broer Siete eens. Er wordt naar ze geluisterd. Het is ook onverstandig om de adviezen van zulke ervaren mannen in de wind te slaan. Jongen, doe praat krijgen, dan ben we net aan het hut zien. Dan krijgen we maar een vraagje bieten. Dat is mooi om te zeggen. Een geweldig voorbeeld, maar eigenlijk is er niks veranderd. Hè. Zie je, mijn paken, ik particulier en waar ben ik particulier. En ben ik zuinig op het spul. En als een situatie ontstaat wat net veilig is, dan ben we wel meestal van ons het kern gewoon net, maar dat wel zuinig op het spul werken. Ja, maar het mag wel heel blauwen. Heel blauwen en ik vind het geweldig een mooie beeld, maar dat is spreekt met paken. En ja, zo is het. Maar dat was wel graag, maar uiteindelijk zijn situaties zoals Joer, die dan bad. Ja, hetzelfde als zijn beste doek in het schip. Ik bedoel van, hè, en, ja, maar misschien zou ze dat ontwikkelen kennen, dat is er net bij opvaart, dan weet ik wat meer, maar wat... Een klein stuitertje, dat is net zo belangrijk. Maar echt een frontale aanvaring. En als je geen controle heeft, dan is het een gevaar. Ik ben die meesken, maar dit is gewoon een speeltje. En hier komt die schade uit. En dat valt ook al hier wel wat bij. Die paar keer wie vroeg een beetje de smaak maken. Dus ik kan me nog herinneren, ik zie het zelf op het deeltje Jacoba. Te volgen op de snitsen, maar te voeren ze mij. Toen zie je tulpen zwaken, maar als je een opstekker vlak naast het roer van Pakel Lodewijk. Had hij dan voor hemzelf voor huis, dat wil ik net krijg meer. En we tot pakken, die pakt dus een eind van de Zwitserloper en die slaagt hem zo om die opstekker heen en die sleept 100 meter bij. En dan gooit hij het weer los en ze varen gewoon weer verder. Maar dat soort dingen zal toch goed die net gebeuren. Misschien tip niet, Pieter? Ja, Pieter. We moeten al je beschaafde meesten. Ja, beschaafd. We komen net bij elkaar aan boord, en al je afscheid, er is niks aan de hand, al je net een meesten. Ja, ze stien vroeger wel met de voetjes nodig, maar dan weer het naar en toch even een Berenburg in de buurt gegaan. Wat dat betreft is het net zo volle verhoren. Maar wat je zei van dat oud zeer tussen families, hè? Ja, maar dat bestaat net meer. Dat is zo net? Of is dat ik vind van net, mijn mening is, elk hier heeft een strijd en elk hier moest eigenlijk dit hier aanrekenen je en na je hier begint het na je. Ja. En net dingen van jaren verlien van jongens, toen hebben we dit ding. Nee, je maakt je alle je fouten, bergen hier aanrekenen je en je begint er weer op na je. En dat is speeltje. Die hier misschien ook harder. Gewoon om taal toe leven, dus dat hier misschien ook al aan worden. Maar vroeger wie het zwagers en meters, die konden elkaar, nou net lucht het misschien wat te zwier zijn. Nou zitten de meters bij zwaag aan boord en zwagers zitten bij de meters aan boord. Dus nou dat is duidelijk nog, en dan ben de zwakke inderdaad, drie inderdaad zo ingegaan, weer de pakers van die jaren. Want die elk jaar zit bij huis met Lodewijk aan boord. Ja. En zo dan heb je een groot bij Pieter aan boord. Ja. Nou ja. Ja, je ziet je me wel al. Ja. Dat is voort. Maar het bleef toch wel het is een familiegevoel wat je wil hebben, hè? Ja, dat familiegevoel, het blijft altijd een strijd. We zijn op wetter, we schellen ik en ik ben ik het makkelijk en ik schel ook altijd bij mijn kanten. Maar het blijft een strijd om te winnen. Ja. En als je winnen, dan heb je vreun en als je verliezen, heb je het net. Dus we willen al je winnen. En er gebeurt wel eens een keer wat. En dan zeg je, dat kan wel lullig worden. En ik heb elkaar de kop inslaan. Dat is mooi voor de buitenwereld, maar we hebben er niks om. Gewoon strijden en doe je best. En meidje een leuk en mooie zielen, ja. We spel wijzen tussen 12 en 4 uur. Zij is. En daarna weer even een borrelman voor. En dan, ja, dat ken ik wel. We praten nog wel even terug. Maar wij gaan intussen even naar onze held, Chipke. Die het de hele week het handje drukken was. Door de aspirines en de ibuprofen. Hij wil net meer handje drukken. Nou zijn we. Dan doen we het op het oors.
De Arone Wieke had er alle dagen ont handje drukken west. Maar die heer Stakker, uw held, uw Tjipke, zit onder ibuprofen. Hij is blessure. Maar Tjipke is held en blijft ik held. Dus wat doen we? Dan zie ik je oren uitdagingen voor onze skipper van de Batavier. Tjipke, ja. Hoe is het met de Erem? Hoe is het mij? De Erem? Ja, gaat best. Oh, dat is toch blessure? Ja, maar ik heb een rustige week eigenlijk. Oké. Oh, ik dacht hij wil niet meer handje drukken. Nee, dat doen we niet meer. Nee? Nee, dat doen we niet meer. Want? Nou, dat verlies ik alleen maar. We gaan die verrassen. Is het mooi? Ja, ik doe mij. Hij is heel zenuwachtig. Is het moeilijk? Ja, het is net moeilijk. En als het een beetje sportief bent, en dat best al volgens mij, dan komt het helemaal goed. Maar is dat niet klopt? Dus ik kom hier uit en ik ga een ding nog voeten. En dan met die wetterscooter. Ja. Die houdt gas, 270 pk, dus dan kerst dat 12 meter heeg. Tjipke, 12 meter! Hij kan 12 meter, loopt hij! Hij kan maximaal 12 meter, loopt hij! Hoe snel leer je dit nou? 10 minuten kun je al staan. In 10 minuten kun je staan? Ja. Nou ja, en dan wordt het wat moeilijker, want dan moet je wat hegen. En dan wat trucjes, wat bochten. Trucjes, Tjipke, trucjes! En dan kies je gewoon met die hand langs je lichaam. Ja. Kies die in het water lezen. En dan kies je een beetje gewoon zat uit het water. Oh ja, als het al fijn dus. Ja. Nou mooi! Nou, hey, nou zet hem op. Oké. Zet hem op, jongen. Zet hem op. Tjipke, Tjipke, Tjipke. Zie hem dat hij het doet? Het is wel even wat ons handje drukken, hè? Ja. Hoe is dit? Nou, ik kan nu daar, het valt net aan. Je bent blij dat het zielnaast voorbij is. Oh nee, dat net. Maar voor mij nog wat drijf ik nu, Harry. Oh ja, je was niet voor weer een orenuitdaging? Oh, ik weet het net. Nou, Tjipke gaat nou nog 1 keer omheen te flyboarden. Waar is die met die weg onder de bak? Heb je een idee? Simmer@omroepfriesland.nl. De uitdaging voor Tjipke. Walvis, ja. Zo'n stervende walvis. Ja, man. Wat zei het? Een stervende walvis, ja, geweldig. Man, het scootjesjournaal zit er haast op. Ik ga even het waarbericht voor. Met 22 graden waren die. Wien krijgt jou uit het noordwesten, Pieter? Er moet wat gebeuren. Ja, we hebben nog een paar stuiptrekkingen. Maar we hebben nou een aardig plakje en ik heb ook heel mooi luid geweest. Maar momenteel grauw en snit ben ik gewoon de best. Ja, dus, maar snitske is nog wel hebben. Ik ben net klaar nog. Ik wil nog even een keer een knaltje aan. Zeist. En dat zullen we dan waans die weer in het scootjesjournaal. En jij het vanzelfs de middags al op de radio. Pieter Meter giet knallen. Hij giet snits voorbij, tenminste. Dat hopen we voor hem. Waans die dan weer wij er ik weer. Morgen een restdag. Dan hebben wij een compilage van de eerste oorlogweken, zeg maar. Dat alle hichten en dieptepunten in zitten. Ik zou zeggen, graag ontwaans die op een lemmer.